Er is een kans dat de Astana hutfietsploeg, maar daarin Liewe Westra van de 10 dit hier net meedocht aan de Gutte koersen. Astana zou zijn World Tour licentie kwijtraisen en dat zou Gutte gevolgen hebben. Collega Andries Bakker is hier, die weet alles van hutfietsen onder woorden, alles van hutfietsen. Wat is er nog aan met Astana eigenlijk? Nou, verleden jaar hebben we er 4 dopinggevallen west bij Astana. We van 3 in een opleidingsploeg. Dat het de UCI er dan noopt om te zeggen van je krijgt wel een licentie onder betingst van 2015. Maar je moet er wel aantonen dat je een soort antidoping programma in je team hebt. Nou, en wat de Telegraaf van Moor meldde is dat Astana er onvoldoende in slag is. Dat ze dus wel zeggen dat ze een goed antidopingprogramma hebben, maar dat ze in de praktijk dat net zien laten. En dus zou de UCI dan loeken voor je licentie voor de rest van 2015 in. Dat is eigenlijk een heel kwaad het probleem. Ja. Dan heeft Liewe Westra Orlowickelien in Bien Sport in dezezelfde studio zitten. Dossier is daar ik bij. Wat zei hij toen eigenlijk? Ja, toen hebben we hem geconfronteerd met Astana en die dopinggevallen. En dit is wat hij er toen over zei. Je bent helemaal los van onze ploeg. Daar bent draaien. Oké, ze rieden mij een broekje met Astana erop, maar dat had totaal niks met ons te maken. Nou, ontkent eigenlijk alles, hè? Ja, hij zei dus eigenlijk, het is in de opleidingsploeg, daar hebben wij als profploeg neer mee te krijgen. Alleen nog UCI loopt dat net. En die zei van ja, Fino Kouraf, hun teammanager, is verantwoordelijk voor alle teams. En als het de sponsor Astana is, dan hier ze daar ik wel van ouwwitte kennen en misschien wel matten. Ja. Dus dat is de vraag, of dat wel of net geskieden van elkaar wezen kennen. Liewe zei het voor wel, Astana zei het voor wel, UCI denkt er ook zo. Ja. Als het inderdaad zo zo dat die licentie inlutsen wordt, dan hebben we geen Liewe Westra in de Tour de France. En al die... Stel dat het Safir komt, zo is dat maar de vraag. Astana mooi er net mooi doen. Maar goed, je kan ook situaties voorstellen dat renners in hun contract staan dat ze minimale pro-tour niveau rieden kunnen. Dus als Astana er net verzwaringen kan, dan zullen ze misschien ook onder hun contract uitkennen en bij een oorteam tekening kennen. Maar goed, daar herinneren we wel mooi de zaak op fruit. Ja. Want Telegraaf, de wielerverslagjouwer Raymond Kerkhoffs, die meldt dus dit wel. Alleen zowel Astana als de UCI ontkennen dit maar klam. Ja. UCI zei het zelfs van, het is een misleidend artikel wat in de Telegraaf staat. We matten zelfs nog maar om tafel. En Fino Kouraf, Astana, het nog tijd zat. En die kent dat deze week dan, tongen ze hoe dat wezen. Kan ze zien laten hoe hun antidopingprogramma is en voldoen ze aan de regels. Ja. Is dat zo, dan kan ze gewoon blowen. Daar besluit Andries, vlak voor uw sturing is Liewe Westra aan de telefoon. Even wat zei hij? Ja, ik bezocht het zelf al de hele dag, maar heel dag is het net slagen. Vlak voor de uitsturing wol. Liewe Westra zei, ja, ik moet het spietig nog kwart horen, want eigenlijk mogen wij net maar de pers praten. Zeker net omdat het nou zijn in deze situatie zit. Nou, tongensje misschien wel. Maar hij bevestigde wel dat het tongensje praat worden zal tussen Astana en de UCI. En hij zei ik, wat de Telegraaf schoot, dat is absoluut net weer. Ja, oké. Dus tongensje mogelijk meer nee, zo deze zaak. Dat hopen we dan. Zitten ze niet voor bij elkaar. Ja, oké. Dank u wel, Andries, voor dit moment.